Het weekend van de wissels. Ja. En Geert, do hast jarenlang voetballen wist. Hoe kun je nou het beste verdedigen? Sint Tolverman. Is het jaar, ik win weer heel makkelijk in, tred je erin. Gewoon tegen. Ja, gewoon tapen, huppakee. Oké, nou, ik ben heel benieuwd wat de gast aan tafel zegt, Sil. De gast aan tafel, voormalig Cambuur en Heerenveen voetballer Geert-Jelle de Vries en... Ja, wie is eigen Sherlock? Sherlock Holmes. Want... Jongen, tot op de seconde nauwkeurige tijdlijn op internet van de gebeurtenis van Tolverman van Fortuna. Sherlock, nou, Ja. aan tafel dan. SC Heerenveen verspielt in de absolute slotfase de oerwinning tegen Fortuna Sittard. Al hier de Limburgers der wol Tolverman vernedig. En Cambuur wint met 2-1 van Telstar en zit stevig in de top 5. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Het is 1-0 voor Sportclub Heerenveen. En dan is het Levi Smans in de makkert. En dan komt er wel een hele doelpunt van Telstar. Ja, het is een doelpunt van Telstar. Oh, wat gaat het er mis achterin? Dit een penalty. Hij houdt hem een penalty. Eventuele Liekmakker. Krijgt net. Maar het is wel een doelpunt. 1-1. Ja, daar is het er. Tony Rokke! Die scoort. Ja, een bakje uit die bal, maar het was een pil. Gurbuus maakt het hem. Hij is er maar Santje hier. Hij maakt het zijn eerste minuten van Sportclub Heerenveen. En zijn naam is Esser Gurbuus. Is er een doelpunt? Ja, dat is een doelpunt van Cambuur. Lange mannen in het 16 meter gebied van Fortuna Sittard. Het zult toch net, hè. Bal komt Bloedlissen. Oh, het zult toch vol. Het is 2-2. Ja, en hier aan tafel de heren zitten er klaar voor. Geert van Thun, Roels de Vries en voormalig profvoetballer Geert-Jelle de Vries. Welkom, moeders de beste, Geert-Jelle. Hier is toch gelijk in de gaten dat er wat net klopte, maar die wissel van Fortuna? Nee, maar on Van Persie te zien wie er wel wat onderhoorn. Ja, want Van Persie hier gauw in de gaten. Ja, die maar ging gauw in de gaten, ja. Maar er wie iemand hier aan tafel, Ja. die het wel heel rap in de gaten. Die Hè? gaat er langs, joh. Always look on the bright side. Komen Vosso en Dalhaus gaan van zijn er nou te volle meestal op field van Fortuna? Dat denk ik wel. Ik denk dat het, ja, er zijn te volle meestal op field, denk ik. Even zien. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ja, dat is echt zo. Het is echt zo. Ja, Dalhaus wat er nou van Er zijn 12 meestal op het field van de kant van Fortuna Sittard. Koek. Ja, dat wie wel heel erg rap, Rolof. Ja, ik zeg, die Michou zeg ik wel naar de kant gaan. Maar ik dacht niet, hey, Michou zit nog op het veld. Hey, is die Dalhaus er dan wel aangegaan? Vrek, nee. Dus toen ging ik terug. Toen zeg ik op een gegeven moment vrij gauw daarna ik al. Want Van Persie hield ik vrij gauw in de gaten. Of ik kreeg een signaal van de Van Persie hier gauw in de gaten. Ja. Maar Do is het volle jeder in de gaten als Robben van Persie. Ja, maar Van Persie kan een soort van mij leren. Dat is exact. Ja. Bij Cambuur trouwens, hier het examen misging. Ik zie je vertellen, het is wonderbaarlijk, maar de kans dat er Tolverman bij Cambuur op het veld staan, die wie groter als dat er Tolverman bij Fortuna. Even heel kwart. Ja, het wie fantastisch. Nou, die Hilterman, die krijgt een knal, die gaat GBJ. eruit, de schouder uit de kom, die gaat naar binnen, daar denk je, die zullen we nooit meer terug. Dat schouder wordt er weer inzet. Hij komt als een komeet onvleunen. Zucht net dat links Michael de Leeuw klaar zit om in te vallen. Zucht naar rechts, naar de vierde official. Mag ik erin? Ja, zou die man boep, door. Nou ja. Voor hetzelfde hield hij die Michael de Leeuw er wel in zien. Dat had hij nooit zien. Nee, keurig. Dat is bijzonder. Heel bijzonder. Nou jongens, dat ging Greg goed. Bij Heerenveen ging Greg mis. Dat brengt mij bij de stellingen. En de eerste stelling is van Geert. Cambuur kan nog een protte willen belibje on Jerry Hilterman. Ja, absoluut. Ja. Geert-Jelle, de laatste minuten van de wedstrijd Heerenveen Fortuna, die willen oerspelen. Nee. Nee. Roelof, als Mats Keulen zijn contract net verlengen wil, dan zit hij bij mij op de bank. Nee. Geert, liever een spits zonder Achillespezen of liever een spits met een schouder uit te komen? Nou, doe maar de schouder maar. Hebben we er zo weer in. Geert-Jelle, vies het extra spietig dat er net rieden worden kind op de Riepsterkste polder? Had ik dat spietig vind? Nee. Nee, vies dat spietig? Oké. En de les is van Roelof. Robben van Persie had gelijk. Skietzochter Erwin Blank is een amateur. Nee, maar hij had wel een punt, toch, Robben van Persie? Maar is dat de scheidsrechter of de vierde man? Nee, dat wie de scheidsrechter. Nou, de vierde man is in dit geval toch degene die dat... Timmetje. Timmetje. Dus had ik nog steeds Robben van Persie had gelijk. Timmer is een amateur. Het is geen amateur, maar het is wel een amateuristische actie.
Oké, nou ja, laten we eerst even jaren, want in principe zoen je zeggen dat het net tastien is om als ploeg met 12 spelers op het veld te hebben. principe, ja. In principe toch? Ja, dat ja, is eigenlijk ja, net ja, tastien. ja. Theorie is ja. Ja, de theorie is toch? Ja, vingers? Ja, ik ben tegen 12 spelers. Ja. Even jaren naar de reactie van Robin van Persie na oudening van de wedstrijd. Wij gaan absoluut geen klacht indienen, maar ik denk dat dit wel voor de KNVB echt een aandachtspuntje is. Want ja, dat kan je toch niet voorstellen. Fortuna Sittard dat een minuut lang in aanloop naar die ingooi en dus ook die corner met 12 man op het veld staat. Ik heb het voor de grap al eens meegemaakt, maar dit... Denkbaar, dat kan je niet voorstellen. Ik heb het nooit in mijn leven meegemaakt. Of serieus overwogen om er wat mee te doen ook nog dan dus? Nou, wij niet nu, alleen dat heeft helemaal geen zin. Alleen ik kan me heel goed voorstellen dat de VAR en de scheidsrechters daar tijdens dat moment iets mee moeten doen. Daar een keuze op maken. Want je kan toch niet voorafgaand aan die corner, kan je toch niet met 12 man op het veld staan. Daar moet je toch iets mee als scheidsrechters. Dus dat vind ik echt bizar dat dat vandaag is gebeurd. En ja, blijkbaar kan dat gewoon dus. Aan de andere kant, ach ja, een foutje moet kunnen. Ja. Nou, dat vind ik dus niet. Ik vind het echt ongelooflijk dat nog kan. Maar goed, mijn punt is volgens mij wel duidelijk. Ja, Van Persie, zijn punt is duidelijk. Hij vindt het ongelooflijk bizar en schandalig. Wel heel leuk. Hij begint heel rustig gewoon zijn betoog. Ja. En stadig gewoon... Hij werd boos. Hij werd boos. Ik zeg een interview bij de NOS. Dus zei, en daar gaan we ook niet over zeuren. Hoewel, dat doe ik nog wel. Nou, dan even. Maar had ik nou hem wees wie, dan hiekt Jim Becker maar zijn, de keeper. Jan. Skop even 3 bal het veld in. Zo. Dan wie het leer geweest. Want dan hier de scheidsrechter zijn van, hey, ho, dit is wat onhoorn. Ja. Nou, dan hing je direct het spul stilhoorn, toch? Ja, zeker. En ook gaat hij in de 4e man aan de gang. Dus dan hier Becker maar misschien reed krijgen. Nou ja, dat kan er wel hebben. De keepers genoeg. Dan moet je net hier nu zieken die echt nodig binnen. Volle keep Becker maar net. Nee, dat bedoel ik. Maar dan hing je direct het spul hoorn. Ja, maar eventjes, Sherlock had alles op een rietje. Maar Sherlock weet het. Even helpen. De tijdlijn die bij ons op de website zit. Ja. Hoe lang had Fortuna Sittard nou met 12 spelers in het veld staan? Nou, dat de bal rollen had worden 10 seconden. 10 seconden. Dus we hebben het hier over een gevalletje van 10 seconden. Eigenlijk wel, ja. Zo, op het moment dat Dalhaus nog op het veld zit, dat er dus en Johnson is erin kwam, dus bent 12 man op het veld, neemt Heerenveen een vrije trap in het eigen 16 meter gebied. Komt een lange bal, stuit het, komt er via het lief van Keulen, dan gaat die bal over de zichtlijnen heen. Die bal gaat over de zichtlijnen heen, want Heerenveen, Lindeek, die bal kijkt naar binnen haar, omdat hij in duel is met Johnson. En daar gaat het om. Die Johnson is de 12e man. Dat is dus de man die te vol is. Daar maakt de scheidsrechter eventueel op. En daar kan de IFAB, de internationale scheidsrechters speelregelboen, kan daar hoe dat element ik nog wat zeggen. Die bal komt er bij de 12e man. En dan is de spelregel, als het spel gaande is en de speler die hem ermee bemoeit, maar de scheidsrechter fluitje van de scheidsrechtersbal. Dus die bal gaat over de zichtlijnen heen. Er wordt insmieten. 21, 22. Scheidsrechter fluit. Er is 12 seconden na die ingooi dat de scheidsrechter fluit. Dan zijn er 2 regels van toepassing. Eén, als het spel dwaande is, maar de scheidsrechterbal. Dat is dus no zo? Dat zou niet zeggen. Want die ingooi het werkt west? Ja, of het is een ingooi op dat stuit en hij laat het spel stil en hij hervat maar diezelfde ingooi. Maar dat is multi-interpretabel. Want de kist ik ga maar experts bellen, die zeggen, ja, hij fluit die ingooi eigenlijk weer waarom. Dus hij gooit in 21, 22 en hij fluit het en zei, ho, wacht even jongens. De volle man, stoppen, niet een scheidsrechtersbal, maar een ingooi. Maar dat is dus nou multi-interpretabel. Ja, maar gaat het je nou om een scheidsrechtersbal? Gaat het je op om een ingooi op een ei te nemen? Of gaat het je om een restant van een wedstrijd nog een keer op een ei te spelen? Nou ja, dat laatste, dat luidt nou bij de IFAB. Nee? Dus de internationale federatie die gaat door de speelregels. En die maakt nou een advies aan onder de KNVB. Dat is al het algemeen leider in het KNVB-oer. En dat luidt daar nou. Dus daar maar het is een voorbeeld in Duitsland geweest, hè? Ja, bij München. Ja. En daar hebben ze zijn van Bayern München. Die mag net de dupe worden van een fout van de scheidsrechter. Dus er gebeurt niks. Ja, dus zij is het daar oplost. Precies. Maar je zou niks deze kennen. En dat is nevens mij, ja, dat is een beetje mijn verwachting. KNVB, Ingrid, mea culpa. Jongens, dit hier net zo matten, net zo chic. Maar we laten het gewoon zo stingen. Ik denk dat het helpt draait. Ja. Nou ja, omdat het dus net gaat om een procedurefout. Want stel nou dat had ik nog spannend werd. Je maakt 3 wissels dan in de wedstrijd. In de rust en 3 in de wedstrijd. Fortuna wisselt in de rust. Ja, wisselmomenten. Wisselmomenten, heel goed. Dan tijdens de wedstrijd wisselt Fortuna
1 keer. Dan doen ze 2 keer. En die tweede wissel, dat weer dus die dubieuze wissel. Dat die in 2 wissels die erin kwamen. Ja, die dubbele Dat die dus wissel. het tweede wisselmoment. Zij komen erin. Maar door die fout watert het derde wisselmoment. Hier het vierde wisselmoment west. Dan hier ze procedurefout maken. Hier die wedstrijd sowieso op spelen willen maken. Dus daar had Fortuna zit het eigenlijk nog een beetje geluk gewoon. Een beetje nog goed wijk aan. Ja. Dat het geval weer. Maar goed, dan wordt het wel heel erg ingewikkeld. Ja, Maar dat snap voor ik. de beeldvorming, jongens, is het net heel erg goed voor de arbitrage. Hè? Nee, dat is wel duidelijk. Ja, en je denkt misschien echt dat dit uniek is. Ja, is dit uniek? Hey. Telefoon. Verrassend. Nou, met wie hebben wij het genoegen? Ja, maar Jan Dolstra. Jan Jan Dolstra, Dolstra. voormalig assistent skizochter. Ja, Jan, met uw welnemen wil ik graag even verder omgaan naar de wedstrijd 1 september 1990. De wedstrijd Eindhoven tegen Cambuur. En even voor de duidelijkheid, wie krijgt die rol bij die wedstrijd? Ik was vierde official toen in de tijd. Wie ik als assistent waren wij als vierde man inzet. En dat is letterlijk bij verhoren, maar dat we toen op dat moment waren wij Dirk voor aanwezen. Oké, ja, en we moeten toch een beetje een vrede herinnering naar Boppeta hellen, Jan. Want wat Barder krijgt. Nou, ik ga daar sprinten nog even aan de kant lijn voor straks, maar want het is mijn trauma-ervaring geweest. Nou ja, het bleek toen de wedstrijd afrond weer dat ik als vierde official de 4 invallerstag staan hier. En dat mocht toen nog net. Nee, je mag je nou 4 en dan een 3 wisselbeurten, maar toen wie het gewoon 3 en dat wie normaal. Daarvoor wie het nog wel zou west 3 en de keeper. En toen op het moment dat ik het ontdekte, wie er al zoveel gebeurd in een wedstrijd. De keeper wie wisselen van Cambuur in de pauze. Dat hier al wel bijhouden. Wie op een gegeven moment was er een keeper uitstuurt van Eindhoven. En daardoor gebeurde er van alles. Sint-Wurg hadden ze de wisselbriefjes. En nog, misschien weet je hem dat ik wel. Dat is wie in het begin de Dolstraatjes. Vanwege mijn blunder die ik toen begon. Want ja, terwijl ik de zaak wat in de gaten houden, vergeet ik op een gegeven moment direct te noteren wat er wisselen weer, om de zaak wat te sussen. En toen ik weer zitten ging, of aan de kant, naar de kant ging, ontdekte ik in één keer, ik denk, verrek, er is een wissel te volgen. En bij Cambuur hier is toen nog zo'n man die dan de boeren joeg, die stond houden moest bij de wissels. Ik weet net meer hoe die beste man heet. Maar in ieder geval, ik zei die man, volgens mij is er wat fout ging. Hij zei, wat dan? Ik zei, volgens mij een wissel te volgen. Hij zei, nee, 3 en de keeper. Ja, ik zei, dat minder dus 4. Ja, en toen kwamen de zweetmomenten, zeg ik maar zeggen. Ja, en ik kon ook niks meer doen. Het wie gewoon het spul ging terug. Ik kon ook terug de grond gaan. Maar net goed opletten, is dat ontstond. Ja, en Jan, Hamberger, die weer trainer van die Hamberger weer trainer. Maar ja, die hier had ik weten, maar bij Cambuur zit ik net hier in de gaten. Nee, maar die toch er misschien wel van, ja, traaien en een keeper. Ja, misschien dat het de ouderwetse gedachte, maar het had maar heel kwart geweest dat ze weer traaien in de keeper. Nee, maar het letter hier, hij had er ik wel taai dat hij daar ik fout in weer. Maar dat weer mijn grootste blunder die ik in alle jaren dat ik in de velden bij de KNVB in het CNS sta. Ik de enige toch? Nou, dat wil ik net zeggen. Maar Jan, wist u nog waar die vierde man weer, die extra speler? Wist u dat nog? Die te volle inkwam. Volgens mij Geert Jelle de Vries. Nou, ja, echt? Nou. Ja, wie is dat, Geert Jelle? Ja, dat weet ik. Ja. Ik bleef zitten in. Ja, en die Gauloze... Ik zie al lang blij dat ik erin kwam. Wat zou dit, Jan? Bij Hamberger, ja. En Gauloze, of zag ik dat? Gauloze, wie dat ik een speler van Cambuur, dat hij er toen in kwam? Nee, Geert Jelle de Vries kwam erin voor Gauloze. Wie krijgt ons om, ja. Oké. Nee, ja, ik kwam erin. Ja, precies. Ja. En Doe hield ik net in de gaten, Geert Jelle. Nee, ja, nee. Ik bedoel, je namen kom eens erin en je look je shirt aan en je gaat erin. Dat denk je net toen nooit. Dat toch lekker even voetballen. Ja, ik denk, nou ja, ik ben blij dat ik weer even speel. Maar ik mocht me nog een keer de laatste keer of zo moesten... Dat ging ik naar mis, hè? Ja, Ja, ik eventjes, denk dat ik naar mis. ja, want even, want het restant, Jan, die moest dus op een nij spelen worden. Dat was de sanctie van de KVB. Dus het laatste kwartier moest op een nij spelen worden. En hoe doen dat al? Want Cambuur's team uit 2-1 voor.
Ja, en daar ben ik nou zeer benijd naar natuurlijk. Want ik werk in die tijd in Ljouwert bij Posten NL. En al die Cambuur-supporters, die joeg ik de leiding aan een hele protte. Dat ik waar maans wekker. Ik zal eens even zien hoe dat ouder is bij Cambuur Eindhoven. Hè. Cambuur, toen de eerste keer, toen stien ze met 2-1 voor. Waar dat ik nog 2-2. Ik denk, nou krijg ik een moeilijke middag of een moeilijke dag. Ja. En toen woe ik zelf nog wat grappig werd. Dan kwam Maas naar het werk daar. En die jongens zitten Maas om 6 uur moesten we dan beginnen. En die zitten aan een bakje koffie voor het hier. En dus, toen kwam ik er binnen en ik zei... Hallo jongens, kan iemand mij ook vertellen hoeveel Cambuur speelt? Het nou? Dat weer de verkeerde grap op het verkeerde moment. Ja. En waar wie op dat moment eigenlijk de skierzocht, wist dat nog? Ja, Gert Buiting. Ja, dat weet ik nog een dingetje. Want Gert Buiting, dat weer een jongen, die zit nog net zo lang in betaalvoetbal. En we komen daar... En hij zei, Jan, wat ben ik blij dat jij mijn 4e official bent. Hij zei, eindelijk eens een keer een man met ervaring. Ik heb niks mis hier. Ben je toen naar Skorst of zei? Of dat net? Wat bleef? Ben je toen naar Skorst of zei? Ja, dat weet ik wel een ding. Want Peter Gans uit Snee kwam, die geloof ik nog het scheidsrechter. Die zit in de scheidsrechterscommissie. En Blankenstein weer toen uw man. En Peter Gans die zei tegen mij... Jan, maak je niet druk. Het is natuurlijk een enorme blunder. Maar het is ook niet iedereen overkomen. Maar we gaan er maar vanuit dat er net aan de hand is. En de volgende keer gewoon terug. En toen die Blankenstein... Ja, dat wie mijn vriend toen later net meer. Want die kostte mij, bleek later. En ik had een wedstrijd aan de kant staan. En wie een Boetelandse wedstrijd, die kreeg ik net. Dat weer wel. Ja, dat wie ik heel stom trouwens, maar daar wie ik wel een beetje pissig. Ja, en nou dan, Jan, want dit voorval is hartstikke Helien. We zijn nou bij deze wedstrijd, Heerenveen Fortuna. Wat denk je? Had Heerenveen komst van slagje als ze protest ondertekenen? Nou, ik ga hier, daar krijg ik even hoe praten. Ja. Het is heel ingewikkeld. Het is heel ingewikkeld. Omdat het maar om een paar seconden gaat. En ik ken er eigenlijk net zo volzinnig zo zitten. Ik heb geen idee, echt net. Ik heb geen idee. Geen idee. En, maar even voor de duidelijkheid. Die fout van die, dat moeten we een arbitrale dwaling nemen, toch, hè? Geert, rustig gewoon, hè? Ja, ik wil het nog even een keer bij die hem. En dan kom ik naar de actualiteit. Dit is toch echt een arbitrale dwaling? Zeker. Ja, maar het verschil tussen die twee is dat het doelstraatje, dat wie een procedurele fout en dit is een arbitrale dwaling. Dat spreekt alleen nog maar in het nadeel van Heerenveen, dat het net een procedurele fout weer. Want we hebben wel meer arbitrale dwalingen. Sjoen, ik denk even, we bij die even Johnny Jansen. Hallo Johnny. PEC Zwolle RKC. Nou, een succes, hè? Ja. Die spel in een corner. Arbitrale dwaling. Die hebben dus hetzelfde gewoon, hè? Die corner die maar die hebben zo van laat maar zitten, was kansloos. Nou ja, die hebben dus KVB. Ja, IFAB. De wereldberoemde IFAB inmiddels. IFAB. En IFABje zei, doen we niks mee. KVB ook. Ja, dus Zuid-Zwolle gaan we niet verder. Dus denk ik dat de IFAB dat in dit geval excessief zal, eerlijk zijn. Maar goed, het is dus lastig, Jan, om hier echt wat van te vinden. Maar hoe lid onder IFAB? Het is zeer ingewikkeld. Ik heb echt geen idee. Dus ik zeg wel dat ik geen zin in wil zeggen. Dat ken ik net. Denk nee. Nou goed, tegen dank in elk geval, Jan, dat is ook deze vrede herinnering weer even naar Boppen Helle heeft. Ja, we hebben van die genoten. Ja, ik heb graag die. Oké, dankjewel Jan. Ja, nog een dijfje erop. Mooi man. Meer dolstraatjes in deze misschien komen er nog meer dolstraatjes. Ik wie Per Iervelien toen Jobbegeer nog steeds maar op niveau spelen. En die spelen een bekerwedstrijd in Una. Die speelde divisie. En dat ging helemaal verkeerd. Omdat die skiertsjochter die ging aan alle kanten in de fout. En hij hier tactisch oplossen kan. Una kwam waarom van 3-1 tot 3-2. En het weer al 4 in blessuretijd. Die skiertsjochter hier zei ze maar oké, dit is het. Iedereen hier tevreden mee gewoon. Die net, hij liet nog langer trots spelen bij de treien, fijn verlenging. De Jobbegeerse brutsende tent hoor. Maar toen wie Jan Dalsted erbij om die skiertsjochter te beoordelen. En toen zei hij tegen mij, die skiertsjochter die weet net dat Goochem om een hoeken went. Goochem went het om een hoeken. Ja, mooi hè? Soms ben je een beetje handig geweest. Ja, we zullen het hebben over Cambuur, jongens. Want Cambuur wint met 2 van Telstar. Echt makkelijk hier net. Kies je de vinger erop lezen? Waarom wie het zo lastig van Cambuur? Henk wie er natuurlijk net. Ja, nee, dat is geen reden. Maar nee, orenkeeper. Nee, maar... Geen balk, Wol Otters zoals gewoon een toekspielend Telstar. Telstar is net zo'n makkelijke ploeg, hè? Nee. En zonder Edward Jury, dat scheelde wel natuurlijk. Maar dat scheelde wel. Kerst ik oorsom benaderen. Als ze zo'n wedstrijd winnen,
dan kan je er heel lang komen. Zo is het. Zoals Jurik rek nou, hè? Want eigenlijk wie het maar een hele matige wedstrijd. Nou, die heeft de helder weer werkelijk fluit on. Dat is verschrikkelijk. Maar dat ik zeg hoe er voetbald wordt en wat voor een spits er nou omrent. Die er het hele jaar is, maar in het begin blijkbaar op de training niks die. Want Tony Rulke. dat doet toch geweldig, vind ik. Ja. En hij is doelgericht, hij is Een geweldige fysiek. Scott. Een geweldige Scott. Broek. Ja, en hij shit ik, hè? Hij zit, hè? Maar jongens, dit is wel een opvallend. Want de eerste weken van de competitie hebben wij Tony Rulke eigenlijk maar de groen geliek maken. Ja, omdat je net in de spits speelde. Maar toen stond hij vaak op middenveld. Ja, ik als op Saïs middenveld. het wil spelen. Ja, en als Saïs. Rios Boeten. Dit is het. En hij is echt heel goed. En hij is ook heel goed in het tussen de linies verschinnen. En dan die bal oppikken. En dan die drive naar de goal. Ik vind het echt Hij prachtig om te heeft zien. wel achter de spits kunnen. Ja, maar Misschien even net zoveel volle plak voor nou, maar die mis. Oh ja, dat wordt een beetje ingewikkeld. Maar ja, goed, we zetten bal. Kijk, Boeten de selectie ten verveuren van Ottersen. Ja, waarom wie dat eigenlijk? Ja, dat het mooi. Ik denk maar het spul van Telstar te mooi zien. Die wat een, ja, hoe moet je het nemen? Wat een beetje 4-3-2-achtige opstelling. Maar een hele plotte wisselingen. Het is een moeilijk te bespelen ploeg. En ik denk dat Ottersen erin zet is om wat meer defensieve zekerheid te kweken ten opzichte van Balk. Maar ik vind dat ze bij Cambuur wel een tinkfout maken hebben. En dat heb je wel jij rond tafel zijn toen ze Milan Smit verkocht hebben. Dit hier binnen in de eerste divisie weinig goede ploegen. Ik denk dat er een goede kans lijkt om kampioen te worden. Ja. Als je vanuit het begin van die zijn heen van we hebben een goede spits nodig en die verkepen we, vond ik toen een rare keuze. Maar goed, blijkbaar weer een goede orenspits. Alleen nog die spelen toen net in de spits. Maar dat ze vanuit het begin van het jaar, en dat is ik een teken naar de rest van het team. Hè? Want er sloept wel wat in dat je zegt, ja, wij hebben geen spits. Dat waar oerl in de media zei, ja, wij hebben geen goede spits. Ja, dan sloept dat er in dat je zegt, ja, wij hebben net zo'n goede ploeg, want wij hebben geen goede spits. Terwijl, ja, nou, die Rulke doet heel goed. En misschien weer in het begin ik wel net zo goed. Dat ken. Hij is wel groeit. Ja, Alleen als club zei ik vanuit het begin heb ik zo van dit is een jaar waarin je succes hebben kennen. Waarom? Omdat er geen sterke ploegen binnen. En nou denk ik dat eindelijk het besef komt bij Cambuur van we staan maar een paar punten van nummer 1 nou. Er is wat te helling. Eigenlijk is het te laat. Nou ja, want Just Excelsior verliest nou weer 3-0 van Vitesse. De begint het ik wat te nemen. Volendam verliest. Die Omorova die scoort er meer. Ja, ze hebben nou niet Michiel Kramer. Ja, Volendam verliest. Maar ik denk dat dat een incident is. Dat Ik is denk een dat Volendam incident. Ja, dat denk ik echt Het is net goed is. onmogelijk. Maar Nee. ja, Nee, maar- Is het waar? Maar nou jongens, maar dit is een nije spits. Want ja, Tony Rulke, dat is lyrisch hoe Rulke. Maar we hebben nou Jerry Hilteman. Ja. Misschien maar Rulke dan wel achter de spits. En dan kun je maar Jerry Hilteman in je de moet punt. hem eerst inlitten. Eerst inlitten? Ja, nou ja, hij doet het heel goed. Waarom moet je dat verhoren? En waar zou de Roos Almater dan als Narti. ja. Narti erop, dat is eigenlijk de minste... Dat is wat er gebeurd is. Hè? Nati Ja. erop. Ja, maar Nati speelde net goed, maar die had ook wel een hele goede wedstrijd. Spelen is net altijd. Maar je moet Rulke nou net bij die golfut hellen, want hij is heel direct. En het is alleen maar mooi dat je zegt de laatste jaar oké, we moeten nog wat forceren. We hebben ook een goede spits op de bank zitten, Ja. want daar zit wel een goede kop op. Zeker, Alleen maar, ja. als je Dat de is de schouder rol. nog weer even... Dat is heel mooi hoor. Ja. Dat is de rol van Afolabi. Ik wil verhoren. Heb je eerste spits, maar je hebt dus nou Rulke als eerste spits. Dan komt Jerry Hilteman. Dan komt Michael de Leeuw. Dan komt heel lang niks. En dan komt, Dan Ja. komt Afolabi. Ja, maar ja, goed. ja, maar ja. Als die maar een kwartier voetballen kan, ja, wat... En dan heeft hij 3 weken spierpine. Nee, dat is ik zo. Dan we moeten het echt even hebben. Ja, het is keihard. Keihard, ja. We moeten het echt even hebben over die Hilteman. Want Ja. hij komt nooit scoft in het veld. Hij is belutsend bij de Injen. Ja. Na 22 minuten verliet hij het veld. Want dan heeft hij dus het schouder uit het kom. Ja. Zijn vervanger zit al klaar, Michael de Leeuw. Dan in één keer sprint Hilteman het veld in. Dan heeft hij het correct beschreven. Hilarisch. Het was hilarisch. Het publiek reageerde erop. Luid gejuich van het publiek. Ja. Schouder is dus weer uit de kom. Maar nou ja, laten we ons eerst even jaren naar het interview van die mooi Jerry Hilteman. Ja. Wat gebeurt er dan in de 63e minuut? Ja, kom ik in een kleine worsteling en volgens mij glijdt mijn adem die glijdt uit en daarna schiet hij uit de kom. De arm schiet uit de kom, de schouder schiet uit de kom. Wat is, hoe moet ik het zeggen? Ja, de schouder die schiet uit de kom. En, Nou, dan zie ik je van het veld afgaan in een gebogen houding. Ik denk, die zien we niet weer terug. Wat gebeurt er? Hoe is het mogelijk? Een minuutje later, ja, hebben we hem weer teruggezet. Michael de Leeuw staat klaar om in te vallen. En je gaat hem werkelijk links en rechts voorbij op snelheid. Ja, ik vroeg aan de vierde official of ik erin kon. Dus, en die zei ja. Dus nou ja, dan vliegen we erin. Nou ja, je komt nog wel even in een fleurige groep binnen op deze manier. Ja, zeker. En het is ook...
Het is lekker als je 3 punten pakt. En volgens mij hebben de concurrenten het ook punten laten liggen. Dus ja, ik denk een heel goed weekend om het weekend zo te beginnen. Ja, het is een vrolijke jongen. Mooi mansje. Een mooi mansje. Ja, dat weet ik wel. Dat weet ik wel. Maar man. Giet Jelle, hij staat iets kouder wel eens te komen, hoor. Nee. Want, nou ja, ik heb het... Misschien zit het wel. Heeft het wel eens Sjoen bij een mooi speler? Nee. Ik heb het wel eens, jongen. Een kameraad van mij had het ook wel eens hoor. Die koert op een gegeven moment koert het zelf. Ja, maar de eerste keer, hij zei dus, Hilteman, dat dit de eerste keer wie. Ja, zetten we er even terug, hè? Ja, maar dan normaal, dat skin zit het wel. Maar ze razen als een barig. Ik denk dat mijn Rutte keert voor een deel en Drenthe, Ja. maar genoeg. En dan zit een chance. Ze kan zo ook. Die heeft ze vermoord ze wat in het ziekenhuis. Ja. Zo zie je dat. Ja, alweer. maar goed, hij komt er toch weer uit. En hij heeft een dikke Grutte grijns op het gezicht. Ik had toch sterk het vermoeden dat het misschien wel eens vaker gebeurd is. Teruggezeven. Of net? Zeer suggestief. Dit is Maar suggestief. Maar ik dacht het ook. Maar als het Orke weg gebeurt, dan hebben we dus een nieuwe speler, nieuwe spits. Net zonder Agilles maar zonder... Zonder schouderblad. Zonder schouderblad. Hebben we een probleem. Zonder kraakbeen. Hier Zonder kraakbeen. pleit alles voor om Rilke, maar steent al Nou ja, goed. Maar deze jongen, hij koert trouwens ook naar de Graafschap, hè, Jerrik. Cambuur betelt het meer. Maar blijkbaar. Maar deze jongen is dit toch garant voor doelpunten in de KKD? Zo'n je zezen. Ik heb geen idee. Ik ken hem Ja, net. het goeie- Het bij het, Emmen zitten toch? Hij was kampioen bij Willem II. 16 doelpunten. Hele protte goals maken. Ja. Hij had goede statistieken bij Willem II. Hele protte doelpunten maken. Meer stikke sontje. Ja, het is wel Hoeveel wedstrijden minder nog? 14? Joh, tel even snel, jongens. Googelen, even googelen. Ja, jongen. Ja, maar goed. Het zijn jongen er een per in zit, dan sluit ik net uit dat Cambuur nog in de top 3 te Weet je lopen. wat heel belangrijk is? Want wij zitten wel, ja, wie mag er dan uit en hoe maar dat is correct. Die bank wordt de kracht van Cambuur. Ja. Dat wordt het. Ja. Ja. Dat is heel belangrijk. Nee, goed, nou dat we toch een schouders hebben. Hè. Ik zit op de tribune en Ian tikt mij op de schouder. Dat is mijn achterborman. En die zei van mijn kameraad, die krijgt hardwurden. En die zit altijd te zien naar de sportcast. En hij zei van, zoek ik wel zo'n mok haar mooien. Nou ja, ik denk... Mocht daar de kringel op winkelen nou? Ja. Die is er net weer. Die is er. Dus we sturen nou even een mok op naar Amsterdam. Vind je het een goed idee? Vind ik een goed Toch? idee. Een stukje service. Ah, ja. Goed. Een leuk idee, maar het wordt wel minder exclusief. Ja, vind Ja, dat is wel minder exclusief. Ja, de exclusiviteit die ook wel weer. Maar goed, OV, als we die mok aan het komen bij de kringloop in Amsterdam natuurlijk. Dat is niet best. Een aantal joggersvragen. De eerste joggersvraag is van Geert Jelle. Ja, Geert Jelle, waar is die mok eigenlijk bleun? Want dan heeft ik ooit een mok kregen, maar die, Ja, show, die neemt zit er nooit bij mee. mij. Nee, maar die zit bij mij op kantoor. Op kantoor? Ja. Ja? Oké. Ja. Timo hebben we nog een foto gestuurd van Simok trouwens, vrienden weekend. Want we zijn van, ja, hij zei, nee, die van mij staat thuis. Hij wilde wel even bewijs zien. Hè. Kijk, dat In de klopt. kast, Ah, ja. Klopt. Dat klopt, Dus, hè? Die hebben we we net naar Grauwbro. Zo stoot dan ik een foto sturen willen, maar Ja. de klanten van Joert, maar de mok erbij. Nee. Nee. Als je mij net op niet wilt lopen, dan is dat net genoeg. de Vries. Volgende vraag, joggersvraag van Geert Jelle. Is Hilterman het ontbrekende puzzelstikje bij Cambuur? Nee, maar... Oh, dat mag ik wel. Nou, Ja, ja, heel mooi alles. Nee. Maar het kan wel resulteren in dat Cambuur nog verrassing geeft. Dus het is net zo dat het volle beter wordt omdat hij erbij is. Maar ik denk dat het wel punten opleveren kan. Ja, want dan zouden ze niet krijgen van, nou ja, Cambuur, het besef is er nou bij Cambuur ook dat ze misschien wel mooi van kunnen omplakken in je. Nou, de vraag stel ik, is dat er wel? Want ik vond dat in het begin dus er net wie. Nou ja, En, er is steeds gecommuniceerd vanuit Henk voornamelijk tussen 4 en 8. Ja, en het begin van het seizoen wie slecht, wie heel en dat wie ik matig. net zo nee, precies, dat wie net zo verkeerde opmerking had je de eerste 400 Nee, weer. ja, dan, dat is ik voor die hemzelf. eerste trein, hè? Ik vind dat je nou als Cambuur zijn mooi best wel uitspreken van hey, als we zeggen hoe die competitie verrint. Ja, wij met eigenlijk minimaal top 3 met Helly. Is Cambuur minder als Volendam? Nee, Is Cambuur minder als Excelsior? Nou ja. Dan vind ik net. Ik vind dat Cambuur echt een leuke ploeg heeft. Cambuur heeft 2 keer woon van Excelsior. Cambuur heeft zwier ten onrechte verleend van Volendam. Want dat weer in die mistwedstrijd werd nog in de laatste seconde een doelpunt maken waard. Werd net een Hassenschenko dat de speler niet te maken. Ongeveer een meter moeten speelstieren. Ja. Dus dat hier op zijn minst een geliefd. Maar goed, Volendam met wel hele goede spitsen. Die hebben Muren en Veerman. Aan de andere kant, Schitterend. dit we eerlijk wijzen, saas sprankelend is het voetbal van Cambuur nou ook weer net. Nee. Het is heel Ik degelijk. vond het allemaal een treetje heen. Ik denk dat Volendam wel wat Veerman, beter is. Old Ja, Cheek, kijk. Amefor en Bouyambi. Er zit van alle jongen, het is net een leeuw. Bouyambi en Bouya. Nog één keer, ik roep steeds nog gewoon nog één En keer. Bouyamba. En Bouyamba. Dat die, En Maar die Bouyambi. gaan net alle wedstrijden winnen, ja? De rest van het hier. Nee, dat denk ik net. Nee, Nee. oké, En we zijn Cambuur nou ik 8 net, punten maar voor. Nee. Het ben 8 voor, maar punten, nog 4 wedstrijden dat tegen. gat is correct te grut, Dat denk weet ik. je, hè? Oké. Ja.
Maar Roelof had het antwoord. Even met het belletje. Tingelingeling. Ja. Ja, 14 wedstrijd. 14 wedstrijd. Ja, je kan er even opzag. Ja. Ja. Oké, Geert. Ja. Vraag. Wanneer leidt het naar je contract voor Henk Alekleer? Ja, dat zou ons eigenlijk een dijvregen maken, want toen zei ze dat Lloyd Kleer. Ja, wat ik jet heb, is dat het Kleer luidt. Let er maar nog een handtekening in. Ja, dan moet hij tekenen. Hij is nou ziek. Hij is nou ziek, ja. En dan is er nog een laatste vraag van Geert. Zit er nog wat in die onderbuik wat voor een beetje reuringswaardig kind? Nou, ik ben er nou genoeg op al rekenen, dus... voorlopig even niks. Ik vind het voorlopig wel even genoeg. Goed zo, dat brengt dus bij de prijsvraag, jongens. Want Heerenveen speelt het komend weekend thuis tegen FC Twente. De Zeker. kaarten die lezen daar. Bij FC Twente speelt het vanzelfs Michel Flap. Flap spelen in het verleden ook nog bij Anderlecht. Maar de vraag is, voor welke Duitse club had Michel Flap ook nog voetballen? Vrienden en vriendinnen van de Sportcast, voor welke Duitse club had Michel Flap ooit spelen? Als het wist, liet het u eens even weten. Even mailen. sport@omroepfriesland.nl. Even van alles erbij. Berry doggen we net, dus dat hoeft al je net. En de goede antwoorden die worden geselecteerd. En daar is één de gelukkige die krijgt 12 van deze kaarten. Het wordt leuk, man. Tegen Twente. Misschien komen die wel maar fitje, man. Ja, Zo zou ik in. mailen naar sport@omroepfriesland.nl. Tuurlijk. Ja, en het adres. En het adres. En geen telefoonnummer. Heerenveen, Roelof. Ja. Heerenveen komt op 2 en toch de Sontje Jerige Ezer Gurbus. Ja, mooi man. Ja. Niet snelle Zo, Jelle, ja. maar snelle Ezer. Snelle Ezer. Ja, jongensboek. Een jongensboek, Sontje hebben hier, we makkers zien debuut. En hij wie naar ouder in echt uit te schroeven. Eerst even Jere naar Ezer Gurbus. Ik ben Esser Gurbus. Ik kom oorspronkelijk uit Arnhem, Priskaaf. Dat is mijn wijk. En, Turkse wijk volgens mij toch ook? Of ben ik nou in de war? alle afkomst heb je daar. Ik denk dat ik hun ook heel trots heb gemaakt. Ik heb al een paar berichtjes gezien, maar mijn telefoon is helemaal opgeblazen. En die was ook voor die jongens vandaar. En voor mijn ouders en familie, mijn opa is vandaag jarig, die was er ook. Dus ja, dankjewel. Een mooiere cadeau kan je niet geven, denk ik, op zijn verjaardag. Dus nee, ik ben ook heel blij voor hem. Hoe heet je Paken? Wat zei je? Hoe heet je Paken? Mijn opa. Nee, Paken. Je speelt nu voor Heerenveen. Oh, sorry, ik ben een beetje gemeen. Maar Paken is Fries voor opa. Oh, opa, ja. Hoe heet je opa? Adem. Dus bij deze gefeliciteerd. Ja, Deze goal dragen we op. Yes. Ja, dus ik wil eens van Paken. Paken Adem uit Paken Adem. Presikaf uit een volkswijk in Arnhem. Zeker Daar komt die weten, jongen ja. bij. Dat een beetje... Om die Johnny, hoe heet hij ook alweer? Volgens mij komt Jansen er ik wel. Ja, Jansen, ja. Zeker. Hij Hij is daar opgegroeid. Hij had toen nog bij de jeugd van Go Eagles spelen. En nou oorlog je bij Heerenveen. Santje hier nog maar. Dus ja, die jongen hier al een paar keer, 2-3 keer bij de selectie zitten. Nou, dus voor het eerst invallen. Volgens mij ziet hij voor de allereerste keer bij de selectie bij deze uitwedstrijd van Fortuna. Ziet hij voor het eerst op de bank. Voelen net in. Maar toen zit hij er voor het eerst bij. Maar hij hing het er toch wat in aan. Hij mocht nog voor het eerst zijn debuutmatje. Komt ook omdat Van Persie natuurlijk zei iets heeft van... Ja, hij is net benauwd om jonge talenten erin te gooien. Welke had er nog meer erin gegooid? Geen idee. Maar ja. Rallies. Rallies. Klaverboer. Jazeker, Klaverboer, ja. ja. Ja, nee, dat binnen het al rijden. Ja, maar goed, die jongen die liet zich zien waarschijnlijk op een training en die zit erbij. En is toch geweldig. Mooi. Als je nou Santje binnen of 22, dat je debuutmatje is fantastisch. Ja. Nee. Ja. Hoe oud wie de sto? Bij die in de debuut in het betellen voetbal? Nou, geen Santje. Ik denk Njontje. Nontje. Nou, zeg ik net hoor. Kist hij in de buurt nog herinneren? Volgens mij wie het Sparta uit, maar Heerenveen. Sparta uit. Wat is dat toch met voetballers als je ze vreet naar hun voetbalcarrière? Dat ze heel vaak dingen gewoon net meer weten. Ik weet haast niks meer. Nee. Als je het roer hebben, dan komt het wel weer boven. Maar op een of andere manier, het bloot bij mij ik net hingien. Vreeg je Jan Bruiners om een bepaalde wedstrijd, hij weet helemaal niks meer. Nee, maar daar ben ik orenjongens, die het alle jaar nog wel weten. Ja. Die het nog precies weten. Ik lees een stukje van Matthijs de Ligt. Die weet al zien in de lands nog achter elkaar op te nemen. Dat is ook een hele intelligente jongen. Ja, dat ben wij natuurlijk net. Nee, dat moet net zien. Dat moest toch zeggen. Nee, dat waar ik net. Nee, maar ik weet het net echt. Ik herinner me dat soort dingen net snel. Nee. Heerenveen, het is natuurlijk een beetje het euvel. Heerenveen komt maar dreigt te scoren. Wie wel grappig, ik wie oudoen waarsje bij de training. En die ze daar een oefeningsvorm. En dat moest al jaar volle intensiteit. En ze hebben natuurlijk al jaar van die hartslagmeters om. Dat wordt al jaar keurig bijhouden op al jaar iPads daar onder ronde van het veld. Ja. En op een gegeven moment komt ook de assistent, want het wie dan echt gewoon volle bak en dan afronden op een goal. Dat wie de oefening. En op een gegeven moment komt de assistent scheidsrechter leidt de oefening stil. En die zei, jongens, we zorgen, je hebt alle jaar de cijfers met al je geweldig. Je hebt toch de sprints en de volle bak uitstekend.
Maar zil je misschien eens een keer een doelpunt, meisje? Want alles ging oer en noist en oer de omheining. Het weer echt vreselijk. Ja. Maar dat is wel een beetje het probleem bij Heerenveen. Ze komen zo dreig te scoren. Maar nou, Nou ja, ze komen ik dreig tot kansen. Ja, maar vies je Lukovic goed? Nou, nee. Maar goed, je moet hem natuurlijk niet afrekenen op in wedstrijd van een uur en in 10 minuten in Grains. Maar ik zie het nog net. Maar dat vind ik sowieso een probleem bij Heerenveen op de stuit. Het is allemaal, het is te goed om te degraderen, maar het is eigenlijk te min om echt... Ik ben wel bang dat weer een tweede Karlsbak wordt. En Nou ja, dit is waarvan Hij is gelukkig hier. Hij is gelukkig Ja, maar hier. ik jou om het voordeel van de twijfel. Je moet hem inderdaad net houden rekken. Nee. Hij hier maar ik moment, wel wat, maar- hij hier moment dat we krijgt naar de rust. En op links kwamen ze terug. Toen kreeg hij die bal voor. En een echte spits, Ja. Tony Rulke, die hier in één keer zitten. Hier zit. Ja. Die hier zitten. Juist. En hij neemt hem on, hij Ja. wordt van de bal uitdoen. En dat wie op 8 meter van de goal. Ja. En dan denk ik van, dat zijn de liedste dingen waarin je een Ja. goede spits... hoe heet er hier zitten, ja? Die... Vin Bokerson, Mark Oet, Ja, nou ja, maar die Hilterman. van Heerenveen ooit. Trensco? Hoe heet het? Nicolescu. Nicolaescu hier zitten. Dat is in de sexten. Echte spits zit dan. Die In zo'n shit. situatie. En hij, maar hij niet jou. dacht, ik neem hem even lekker on en ik lees hem in de hoeken. Ja, wie er te let. En dat heb ik mijn Karlsbak in het begin ook gewoon. Dat ik dacht van, de eerste 3 ballen, die nam me net goed on. Ik denk, nou, dat weet ik niet. En Karlsbak had nooit iets aan laten waarvan je zei van, hey, daar zit iets van klasse in. En dat heb ik bij Lukovic nou ik nog net schenken. Nee, Wat echt ben nou net spelers een moment. Wat ben Nee. nou spelers van Heerenveen was zoals, goh, daar wil ik warm van. Of dat ben echt goede voetballers. Nou, de just on Smans. Dat hij gewoon on de bal, die goal, ik wie echt knappe goal. Ja. Ik bedoel, hij wil het nou even aanraken, dat is eigenlijk jammer, want dan is het mooier er een beetje jou. Maar goed, wie echt een Goeie knappe goal. Maar daar zie je on. Ik wil wat blind soms. Hè. Hij heeft wel potentie, maar... Ja, maar daar zit wel voetbal in. Ja. En Kan nog hij zeker neemt een nog bal om en die Linde ik wel. Alleen ik vond Linde de eerste wedstrijd een klasse beter dan dat er nou speelt. Ja, NAC Breda uit. Ja, Toen wie er echt heel goed. toen wie er echt goed, maar heel onbevangen. En dat gaat er een beetje uit. En ik hoop net dat er te volle opdrachten mooi krijgt vanuit de trainer. Want dan gaat het onbevangene eruit. Daar ben ik Ja. een beetje bang voor. Dat koek als Jen bij Grains, want ik wie bij NAC Breda en toen wie er echt van eigen strafschopgebied, maar ook in het strafschopgebied van NAC. Hij joeg nog de assist op Hopland, wat trouwens ook een goede voetballer is. Maar Jen Grains wie het al volle minder offensief, wie er volle meer op de eigen helft. Ja, dat vond ik. En daarom zeg ik het onbevangende van, nou ja, we met daarheen en ik zorg ervoor dat ik daar kom, dat wie er een beetje uit. Ja. En dat Maar vind ik goed, zonde. Maar spelers die de Smans is daarvan, je hebt er dus bij, Linde, ik vind Hopland ek, Ja. Trensco. Ja. Trensco, Soen nog, kom kind. Maar Hopland Ja, hebben ze dus nog verlengd. Hoe moet het nou met Trensco? Op welke posities, zullen Ja. we zeggen? Ja, want ik vind eigenlijk, hij rendeert het beste onder de rechterflank. Ja. Maar daar jouwt er nou heel die te vak aan, Ron Jagenbach. vind Nou, ik wel ik een, vond Jahan Baks wel heel matig. Hij joeg een peer echt knappe voorzetten. En wat hij wil had, hij had de bal en dan shut eerst naar voren. En dat heet die Seboui had dat precies andersom. Die krijgt die bal en die denkt van ook met mijn achteren spelen kan ik niks verkeerd van. En Jahan Baks die shut eerst naar voren. En werd die goal uit kwam wie echt fantastisch bal. Hè? Ja. Maar voor de rest, ik vind hem, hij brengt fieste man. Ja, Maar we hebben toch Fieste een beetje een probleem, Roelof. Want we hebben van tevoren al zijn van Trensco is eigenlijk de jinnige goeie vleugelonvaller. Ja. Toen kwam Jahan Baks, Ja. maar die speelt nou weer correct op dezelfde positie als Trensco. Wat doet Van Persie? Ja, die begint te scoren, maar die vleugelonvallers. Trensco nou naar links en komt eigenlijk net meer uit de verve. Nou, natuurlijk blesseerd West. Nou, wie die blesseert en wie daarvoor ik al een keer zie ik. Dus Zak is het nog net helemaal stellen dat Cincy op links zit. Dat hij op links nog maar 2 wedstrijden speelt. Maar ik vind het wel heel bijzonder en eigenlijk gewoon raar dat als je je beste voetballer op de Rosboeten staan, dat je dan een speler Helly van die Rosboeten en die daar steen gaat en die de beste speler dan naar linksboeten verschuiven. Dan denk ik, ja, let hem daar dan gewoon niks steen. Daar functioneert hij toch goed? Dat vind ik wel heel raar, ja. Ja, en plus het feit nog dat Jahan Baks aan het eind van dit seizoen voortgaat. En met Trensco in je vierde. Dat is je takkomst. Ja, dat is een lange termijn. Maar ja, ik vind het is gewoon net volle. Wanneer men over jouw spelers of zeggen, nou, best goede voetballers. Ik denk meer dan dat. Hè. Het is geen Saroui die ertussen zit of zo. Nee. Dus het is nou leuk. Maar ja, voor de rest is het toch, ik vind het gewoon te matig. Maar ja. Te matig. En dan nog even hoe die standaard situaties, jongens. Want ja, weer 2 standaard situaties. Nou ja, een strafskop, maar vooral die hoekskop. Ja, ze krijgen, hoe kun je dat nou een beetje voorkomen? Dat is echt verdedigen. Wat vriendelijke zie je Timo Klompen. Die heeft al een beetje uitline. Ja. Maar hoe kun je nou voorkomen dat je daar zo vaak een chin-doelpunt krijgt uit een standaard situatie? Want nou wie het, die hele lange goed, die verdediger. Rodrigo, goed? Goed. Ik splits me zo goed, geen idee. Ja, die stiert Dat in moet oer niet. Levi Smans.
Maar als je team het verleden week hek jongen, die het uitline, alleen die het net onjoen van dat is het beste om te doen. Nou, wat is het beste om te doen? Nee, dat ken ik net onjan, omdat dat heel ingewikkeld is. En als die bal precies goed is, dan kan je verdedigend sasteen zat je wollen. Maar dan is het gewoon pech, dan valt er hoe je heen en dan is het een goal. Maar wat ik wil bij Heerenveen, Fien, ze maken geen duidelijke keuze. Of je speelt in de zone, of je speelt mandekking. Maar ik zeg bij Heerenveen, ken ik net goed zien wat ze doen. Ze doen even mij beide. Ja, ze doen beide, maar goed, ze doen beide net goed. Nee, dat is een ding wat zeker is. En je kan net beide doen. Je moet kiezen. En teams zou je kan wel op één man, dat ben ik maar mee eens. Je kan op één man wel mandekking zetten en voor de rest zone. Maar je kan net 3 man mandekking en 3 man zone. Dat kan net. Dat werkt net. En nou kwam, vond ik, Keulert in de positie. Werd een grote kerelstemmer die het goed kappen kan. Want daar vallen de meeste ballen. Die vallen krek binnen de peel, binnen de eerste peel. En hij waren ook verlengd. Nou ja, tweede peel wordt erin kapt. Kan je net zo vol ontwan als verdediger. Ik net, ja, misschien dat de op de verkeerde mast zit. Dat Ja, kan. Levi Smaals, die hong die goed zo wat om mijn nekken. Maar als je normaal, als je zone spelers, dan heeft je alle die eigen jouw kant meters die sto verdedigen moest. En de 2 die dan in het midden van die goal staan, dat met de beste kappers wezen en die met die bal voor het kappen. Ja. Maar dat doen ze net. Want ze beginnen wel bij die spelers. Nou, en als dan een keer uitblokt wordt, ja, dan best verlen. En dan is het is gewoon pure pech, hè, dat die bal elke keer precies goed valt. Dat is echt gewoon pure pech. Ja, maar als het zo vaak gebeurt, dan kan er geen pech meer weg. Ja, ik vind dat is wel pech. Zijn ze echt record? Ja, dat het een maatje maar dat slecht door. Maar die bal moet er krek vallen. Ja, oké. Ja. En dat gebeurt nou elke keer. Ja, het is wel mooi. Ik heb een keer, toen kregen wij bij de eerste peel wel, ik was vaak goals zien. Dat we dan 2-3 keer achter hem komen met Han Berger en met, wie toen assistent? Nou, ik weet het. Overweg? Ja, Niels Overweg. Ja. En toen gingen we daar op trainen. En dan moesten wij oors verdedigen. En die bal die kwam en dan moesten wij al van de verdediging, van de spits moesten wij staan. Nou ja, ik zei oké, dat kunnen we proberen. En dus dat hebben we een paar keer dien. En toen zei ik tegen die jongen die voorzet, joh. Ik zei, nou moest hem, krijg een beetje oors aan. En die jongen moeder heen en kapte ze de bal erin. Ja, wij zeiden, hoe moeten we het nou doen? Ja, toen wisten ze het ik net meer. Hey, waarom? Als die bal precies goed is. Als je als verdediger te dicht op de spits is, dan pakt die spits, die pakt die vast en dan komt ze er nooit meer bij. Dus dan moest een beetje, dan moest er goed zien aanstaan en dan moest hem die spits fit houden. Maar als die bal goed is, ja, dan het is net 100% uit te dekken. Dat lukt gewoon. Maar toch het koppeltje Smaans goed vind ik net een ideaal koppeltje. Nee, maar goed. Maar goed. Heerenveen heeft maar een paar grote jongens, hè? Ja, Kersten. Ja, en Hopland kan goed koppen. Ja. Maar goed, die 2... Dat is het dan. Trouwens is er nou net. Nee, dat is exact. Trouwens, Manje, dan was toch weer naar Jong PSV, Geert. Ja, hoe wie het weer daar? Hoe is die ontvangst? Is die een beetje hartelijk daar? Hoe viel Zeker, het weer op een hergang? als men naar de betiet komt, hè. Dan is het... Wees waarom, Stuart? Maar welke snackbar hier is dit alweer? Is er dan iets van? Die is die Jong PSV, jongens, dan eet ik altijd eventjes bij Truckstop 11. Oh ja, Truckstop 11. Ja. Ik drink ook 3 weken maar naar PSV Heerenveen. Maar dan ging ik denk ik even naar Truckstop 11. Het is een uitstekend chauffeurscafé. En wat bestelst u dan vaak? Nou, goed, de dagelijkse kost. De daghap of zo. Aardappeltjes, groenten, een stukje vlees. Gewoon eten, jongens. Dat klinkt goed. Bij Truckers 11. Truckstop 11. Truckstop 11. Ja. Goed, in de Grutte-competities. Daar is het... dit hoor. Nou, dit vind ik net onbelangrijk. Dit vind ik goed. Ja, collega Roelof, die maakt dan wist ik kom in principe net meer bij Jong Ajax. Hè? Want als je mij als honden behandelen, dan kom ik net meer. Dan loopt het hondje weg. Precies, dan moet je nou Labrador Andor erin. Dan moet je Andor erin. Dus dan kom ik absoluut niet meer. Maar bij PSV wie het eigenlijk net oors. Want daar kwam ik kwartier voor zo'n noor en zei ja, sorry, maar 7 uur. En de wedstrijd begint om 8 uur? Ja, ik krijg dat ik jou zo'n die kwartier voor zo'n zoiets. Maar ik wil een kwartier te beteren. Ik zei hallo. Ik zei die jongens van Cambuur, zitten er al binnen hoor? Ja, nee, mag niet binnen.
Nou, wist je waarom stuurt? Ja, dan kiezen mij net kwaai krijgen. Dan komt u uit mijn aanvliegen voor dat smarrige hergang. En dan doen ze de crackers als dat Milanello 2 is. Flikker toch op. Die kind toch wel een beetje, die kind toch verdomme wel een beetje gasvrij wezen. Ja, jongens, 2024, het is die hier, hè? Dan komt stevig uit de hoeken. Ja. Nou krijgt Milanello 12 weer een veeg uit de pan. Ik ken me dat drokkenmaatje, weet je wel. Dat denk ik, wat verzinnen je hem er nog maar, jongens, om mij naar dat te litten? Er is een perskamer die je ziet, die is grut, dan kun je zitten, kun je een bakje koffie nemen, kun je even rustig zitten, kun je voorbereiden. Jongens, kom op. Ben je maar stom heen naar PSV, grutte PSV? Ja, dat is een weekend. Rolf heeft het opzocht, want die zit al 2 minuten op zijn telefoon. Ja, maar is het wel terugstop 11? Want ik zou nou terugstop 8. Wat is de 8? Dan moet je er 8 van. Nou ja, 8, 11 of 12. Of ja, mag het ook al in niks in. Maar mensen zie je op terugstop 11. Het is, ik ben er terugstop 11. Het is onderslag bij de arbitrage. Ik weet precies waar het is, dus ik voel ik niet meer op te zieken. Dus ik ried er zo heen. En dat is het voordeel, het grutte voordeel. Het is vlak bij de hergang. Heel dichtbij. Goed zo, dat brengt mij bij de... Ja, zeker. Gisteren douchen. Ja. Dat brengt mij bij de transferperiode, jongens. Want de transferperiode die rent in Nederland nog 1 dag terug. Ja. In de grote competities is het Joert, de laatste dag, deadline day. Gebeurt er nog wat bij Cambuur? Want ja, hier dus misschien wel een primeur. Ja. Pauwels Koen naar Mexico. Pauwels Koen naar Mexico, naar FC Juarez. En nou ja, zo hadden wij binnen, Don en ik, gedegen journalistiek onderzoek. Ja, natuurlijk. En dus ik bel je eenmaal Lars de Leeuw. Ja, Lars de Leeuw. Dat is een collega. Dat is mijn collega. Lars Lamboy. Die nam de telefoon ik net op. Lars Lamboy die had mij zo uit een paar weken vriend. Ik neem altijd de telefoon op. Nou, dat is goed. Nou, ik heb nog 3 keer weer belt in deze week net. Dus ik denk, ik wacht ze wel aan. Nou, en dan kom ik langs Lars Tjen bij de wedstrijd. Ik zeg, klopt het dat... Lars Lamboy. Dat er belangstelling is voor Pauwels? Ja. Er is belangstelling voor Pauwels. Klopt het dat dat uit Mexico is? Ja, dat klopt ook. Oké. Maar ik denk, dan ging ik even naar Pauwels zelf. En ik Pauwels even vregen. En die zei, ja, belangstelling, gesprekken gevoerd. Maar ik wil niet naar Mexico. Oh, waarom net? Ja, dat zag je niet zitten. Te vier voort. Europees hier, ik kreeg erin dat het... Hoe oud is hij? Hij is jong hoor. Maar hij is hartstikke jong, 20 of zo. Maar daar nou net heen toch? Nee, dat vond hij zelf wel. Ja, hij voelt heel verstandig van. Ik wil een mooie competitie. Sergio Ramos gaat nou naar Mexico. Ja, mooi inletten. Ja, mooi inletten. Ja, op die heeft hij het. Oké, dan eventjes oer... Maar hij bleef bij Cambuur. Dat is goed, nice. 20 jaar. Ja, even belletje, tingelingeling. Astrid Joosten. 2 voor 12 toch? 2 voor 12. Dan Mats Keulert. Want Mats Keulert, ja, we weten net hoe het al hier komt, jongens. Want Salah Eddin van FC Twente, die kan nou naar Italië. AS Roma. PSV zie ik het nog een linksback. Als die carousel komt, zoenen ze examen bij Mats Keulert te lonen komen kinderen. PSV? Nee, PSV net. Maar ik denk wel, als ze bijvoorbeeld El Karouani ophellen bij Utrecht. Dat Utrecht, ik ben een linksback Hamad. Zo zit ik mee te denken. Kom je misschien uit bij Mats Keulert? Er zijn wat geruchten. Eerst even Jerre, want Van Persie is zeer enthousiast over Mats Keulert. Ja, Mats is geweldig in alle opzichten. Als je kijkt naar de bijdrage die hij iedere training, iedere wedstrijd levert. Wat hij doet in het teamproces. Is echt een bewaker van onze cultuur. Hoe die mensen, spelers meeneemt in zijn regime. Hij heeft een heel eigen regime heeft hij opgebouwd qua voeding en qua alles eigenlijk om fit te zijn en gewoon de beste versie van zichzelf te kunnen zijn. Daarin neemt hij niet alleen zichzelf mee, maar ook gewoon een aantal andere jongens die gaan helemaal daarin mee. Dus ja, ik vind Mats geweldig. Dat mag iedereen ook weten. En ik hoop dat Mats nog heel lang bij ons speelt. Ja, dat hoop ik van Persie. Die kon ze trouwens liet. Want Mats Keulert, die het zo van ik teken voorlopig net bij. Wat zoest het dan? Als het voetballen weer is en dan als ik Mats Keulert weer? Ja. Nou, dat is ook mooi wacht, zie ik. bedoel, hij doet het goed en blijkbaar in de belangstelling. En oorsom is ik zo. Als je speelt binnen en je doet het net goed, dan zou de club, wacht je maar even. Nou ja, hij is nou in de positie om het oorsom te doen. Ja. Nou ja, prima toch? Ik bedoel, geen enkel probleem. Nee, misschien komt FC Utrecht er voor letter nog, komende simmer. Hij is die in de nevens geruchten in Duitsland en FC Kopenhagen. Dat is de nummer 1 trouwens in deze competitie. Brøndby, de nummer 5. Het is sowieso sportief dan een verbetering als je het vergelijkt met Heerenveen, denk ik. Ja. Maar ja, als Mats Keulert die ze lekker contractje af laten lopen en hij voor Peerton ergens oors meer yield verzinnen en teken yield pakken, ja, dat is natuurlijk voor de speler hartstikke interessant. En toch, Roelof, want ik zei niet correct van, dat wie de stelling.
dan zit hij dan bij die op het bankje. Want je zou niks eens kinderen. We joggen naar de takkomst. Oké, hij wil net bijtekenen. Dat betekent dus dat hij geen deel meer uitmaakt van de takkomst van SC Heerenveen. Nee. We hebben echt die Petrov hellen. Ja. Die heeft een langdurig contract. Je kan nou ook zeggen, we willen nou investeren in Petrov. En al is Keulen dan misschien beter. Dan moet die wel even- Onzin, echt. De Dat- beste linksback. Ja, De beste ja, linksback. Jan Baks is volgend jaar ook niet meer bij. Nou, dat vind ik dus echt Ja, dus geen goede zaak. had hij nou goed is, maar die spelen. Klaar. Ja, maar je hebt De beste spelers spelen het. Alleen nog... je hebt als club zijn hij een team samenstelt en dat ieder tot het einde van die jaar geven uit. En de trainer moet daar de beste uitzieken en dan moet je voetballen. Er zijn nog een heel iets verschil zit tussen een Keulen en een Petrov in dit geval. Dat zoen je misschien dat nog wel wagen kunnen. Maar ik geloof net dat Petrov nou de nieuwe geweldenaar is. Maar Maar je ging die jongen toch net dwingen om bij te tekenen. Het is toch een heel logisch verhaal wat hij zei. Dan kun je het net zeggen, nou, de Mars net spelen. En zodra ze bijtekenen heeft, dan Mars weer spelen. Ik vind het echt onzin. is ook Zo werkt het gewoon. toch wel de klem op lezen wil, is dat ze hadden die Petrov hellen. Hè? Die komt van CSKA Sofia. Dan denk ik, waarom had ze nou van 4 ton een linksback uit Bulgarije hellen? Terwijl je kent, zo'n Nick de Groot speelt het op een linksback bij Den Bosch. Leliendaal bij Volendam. Dat zijn hele goede voetballers. Nederlanders kennen de competitie, de cultuur. En dan hel je een, nou ja, van wat ik dan nou te zien en net een hele bijzondere back uit En die kost 5 ton? Ja. Ja, jeugdinternational van Bulgarije. Waar trouwens transfervrij wie. Hij gaat nou naar Fortuna Sittard. Deli Sinkgraven. Ja. Hier heb misschien nog wel wat West. Dat is een beetje op zijn retour. Ik hou er net van om spelers weer om te hellen. Nee? Nee. Geraldje Bonkamp 3 keer weer waarom? Ja, maar goed, ik bedoel, er is een uitzondering op een regel die de regel bevestigt, zeggen ze dan. Maar ik vind, over het algemeen, vind ik, je moet geen spelers weer omhellen. Het is wel eens mij makken als speler dat er iemand weer waarom kan, maar een soort tromgeroffel binnenhellen bij Cambuur. En Jan Bruin. vervolgens, ja, Jan Bruin. Jan Bruin, Leonard van Utrecht, maar die is maar heel kwaad geweest. Ja. Toen naar Italië. Die is naar Italië geweest en toen kwam Padova. er weer om. Nou, dat het goed uitpakt, prima. Ja. Maar ik zeg dan als club Heerenveen, denk ik van waarom moet je Heerenveen met spelers hellen, die met ze opleiden en die met ze verkepen. Waarom moet je spelers weer omhellen? Ik zie daar de meerwaarde net van in. Je moet zorgen dat je uit die eerste divisie dat je weer naar je goede spelers krijgt. Ja, Nou, nou ja, goed, het gebeurt ook net. Het weer meer een suggestie van mijn kant. ja, dat Op Deli Sinkgraven. voelt wel een goed idee. Nou ja, ik denk eerlijk zijn, Deli Sinkgraven. Tjo, ik vind Mats Keulens, hij doet het uitstekend. Hij werkt het hut, maar ik vind het een gemankeerde linksback. Het is geen linksback, het is geen back, het is geen verdediger, het is gewoon een vleugelonvaller. En die kent het Tjin, een heel soort ploegen doet hij het best wel redelijk. Maar zodra hij Tjin echt goede rechtsboetensmat, heeft hij gewoon vreselijk dreig. Maar als je werklust, dan kun je geen... Nee, daar kun je niks van kun je zeggen. niks van zeggen. Nee. Maar goed, ja, hij wil net bijtekenen. En Heerenveen heeft het wel meerdere keren bezocht. Van, teken je nou bij? Maar hij zei ik mij van, we willen nog even wachten. Maar hoe vond je hem nou de laatste 10 minuten dan? Na die goal van Heerenveen. Hem daarop letten, hoe dat ging? Nou, Roelof hier hier. verslag van. Dus ik kan er wel op letten. Ik wat opvallen? Saroen wat meer naar achteren. Ja, en ik vond juist de oorsom. Ze begon werd de voetballen en ze had het idee van we gaan die trein in je zien. En dat vond ik ik denk dat die laatste 10 minuten, bij zo'n minuten, bij maar 8, 9 man op helft van de tegenstander geweest. Ze gingen echt weer naar voren. En op een gegeven moment dacht Fortuna van ja, we moeten nou maar echt proberen. Dus toen kwam er 12 man in en toen kon ze een beetje meer naar voren. Maar ik heb het idee dat Sto daar wat van vindt. Ik vind er wat van. Ja. Daarom hel ik het uiteraard ik even om. Maar ik denk van, die wedstrijd nou sjuggen. Heerenveen heeft moeite om goals te maken. Je maakt je 2 in. Waarom moet je dan die 3 in maken? Geen alsjeblieft een beetje het slot op het door deel zetten. En zeggen van, we koesteren de 2 in. En we maken de wedstrijd delen. En dan krijg ik heel vaak loon van de angst, deksel op het noos. Ja, dat zou toch wel. Maar Fortuna die voetballen ik heel gewoon. Dat is net een wonderploeg. Zeker niet. Hun beste voetballers toen net maar op schild. Nee. Die weer er uit. Ja. Dan kan je toch zeggen van nou, gaan even 20, 30 meter achteruit en laat hun het maar even snel letten. En dat dienen ze net. Ze zeggen nee, we zijn nou lekker bezig, we gaan nou lekker terug. Ja, maar dat is de visie van Persie. Die wil altijd op zoek naar een extra doelpunt. Ja, maar goed, je moet een beetje adaptief zijn, toch? Je moet je aanpassen aan de spelers, je moet je aanpassen aan de tegenstander, je moet je aanpassen aan het spelbeeld. En daar vind ik Van Persie, die is in mijn eigen net genoeg bezig met alles eromheen. Die heeft zijn eigen visie en daar is wat van te zeggen. Maar soms moet je om punten te pakken en om een goede trainer te worden, moet je toch soms een beetje dit doen. Hij is wat naïef.
Nou, ik weet dat het naïef is. Hij heeft zijn eigen manier en daar is er eigen wijs in. Dat is een goede zaak, want als je als trainer net eigen wijs bent, dan hou je het net vol. Dus dat moet hij ik blowen. Alleen hij moet wat meer adaptief met er wezen. En zeggen van, oké, nou zorg ik wat er gebeurt en daar anticipeer ik op. En dat doet hij net. Dat zou Timme Klomp eigenlijk vinden wie keek. Hè? Timme Klomp neemt het voorbeeld bij Van Basten, die heel erg wie van de discussie in gesprekken omgaan en dan je een beetje kwetsbaar opstellen. En als ik Klompen dan maar goede argumenten kwam, dan nam je dat ik on. De vraag wel een beetje van passie dat ik wel Roenum had, hè? Dat ik er nog mensen binnen die de wie iets vertellen. Ja goed, wij weten natuurlijk bij die gesprekken in die keermakers waar zij praten over de opstellingen en over de wijze van werken, maar dat ik vol krijg er wel eens bij. Ik zie trouwens correct Deli Siggraven, dus waar die teken had? Fortuna. Ja. Ja, dat wist ik nog net. Ik zie het nog even. Ja. Dat zei ik niet correct. Zou ze dat wel? Ja, dat zei ik. En dan vervolgens weer googlen. Dat is zo jammer, hè? Je hebt correct hoe het bij Heerenveen dat je spelers heli op posities werd al mensen staan die het redelijk goed doen. Volgens mij doet die Dalhaus het ik net verkeerd. En daar komt dus die Sinkgraven weer achter te staan. Dus daar gebeurt het ik. Ja. En het is meer zo van, ik denk dat Fortuna denkt van, wij kennen een buitenkansje kunnen we oppikken. Transfervrij, goede speler. Ja, en dat wie maar Jahan Max natuurlijk ook ambities. Ja, zo is het. Hè. Dat zeggen ze dan vaak. Hè. Zodra er een boetekonske voorbij komt, dan mag je het daar slaan. Jongens, we binden rond daar. De overdenkingen. Zo. De overdenkingen. En we moeten er antwoord op Jan. We moeten een keuzemootje. En we komen er net op waarom. De eerste is van Roelof. Olve of toch liever Tolve-spelers? Voor een keertje Tolve wel leuk. Tolve. Tolve? Ja. Geert. Henk de Jong of Jeroen Burghout? Zo. Ja, want Henk wie er natuurlijk net. Nee, hoe wie die ondervinding met Burghout? Ja, uitstekend. Super goed dien, vond ik. Maar ja, goed, Henk is de man. Dus, We beginnen voor Henk. Ja. En de laatste is van Geert Jelle. Geert Jelle, maak het Jerry Hilteman meer als minder als 8 doelpunten van Cambuur? In dit jaar hier. Ja, 4 wedstrijden. wedstrijden. 8 doelpunten, inclusief play-offs. Het is ongeveer zijn gemiddelde bij Eerste Divisieclub. Ja, hij gaat het net redden, denk ik. Hij redt het net op. Want Rulke. Inclusief, nee ja, Rulke. Ja, ik maakt denk het Rulke 8 of meer doelpunten in de laatste 14 wedstrijden? Optimistisch. Dan zeg ik meer. Meer? Ja, oké, alle ballen op Rulke. Maar ja, goed. Henk kende helpt de Rulke er net uit nou. Net. Nou, er is geen aanleiding voor. Dus eigenlijk de kop op het artikel is... Tony Rulke is de eerste spits van Cambuur. Ja, die hier kan ik. Ik word artikels gaan schreeuwen, dus die hier kan ik graag. Ah, dat is mooi. Ja, jongens. dat is een goeie. Dat is een hele goeie. Goed, als je zo'n spits als Hilterman op een bank hebben, dat is toch heerlijk? Zo, wie doet je wat? Voor hetzelfde hier bij Jaas niet mooi, zit je gewoon bij de eerste 2. De zegt direct, hij helde Rulke er net uit. In de tweede helft, toen Hilterman kwam. Nee. Hij helde Natje eruit. Laat hij eruit. Ja. Dus let maar op, omdat Rulke dus echt op het middenveld kan. Ja, dus de kist zakje en dan hoort toch dat scorende vermogen erin. Ja. Zo is het. Ja, ik ben wel enthousiast. Ja, En dat deed overigens de rest van het Burghout. Goed gedaan. Ja, maar hier waarschijnlijk wel een hotline bij Henk de Jong van Utrechten. Ja, dat denk ik net. Oké. Jongens, Tiegetank, Modest de Wiedeste, Geert Jelle. Graag tot de volgende keer. We besproken jij toch een beetje als vriend van de show. Ja, toch? Dat is wederzijds, toch? Ja, dat is wederzijds. Ja, oké. Na je weekend weer een speciale gast. Ik vriend van de show trouwens. Ferry de Haan komt aan om deze tafel Wat te is zitten. nou jouw trein, hè? Dus de ontdienst de Jong, 23:59. Ik ben nogal van de minuutjes in de seconde. Maar dan rint de transfer deadline al. Op dit moment speelt er nog niks bij Heerenveen. Maar we zijn benieuwd. Gaat Noppert nog aardig dienen of niet? Oh, dit is wel een teasertje. Komt er nog een linksbuiten? Kijk het allemaal op HollandFriesland.nl. Ah, goed zo. Nou, dankjewel Roelof Heren, je mek bedankt. Ik show je mijn na je weekend weer. Na je weekend dus weer een grootvolle sportcast. Dat kan je hem nog wel thuis zeggen. En na je weekend. Dag.